Nu gaan we de koeien naar huis halen. En voordat ze in de stal komen. De wijn is helemaal nat, dus we kunnen niks meer doen. We gaan ze proberen bijeen te drijven. En dat kan een paar uur duren, dat kan snel gaan en dat kan uren duren. De ras is een kuddedier. Het is niet de bedoeling dat ze gaan komen naar huis, zo gaat het niet. Landbouwers hebben een zware stiel. Ze moeten zich bovendien schikken naar allerlei regels en natuurdoelstellingen. Toch kunnen landbouw en natuurbeheer elkaar soms vinden en er allebei een voordeel mee doen. Zoals hier in de Dijlenvallei bij Leuven. Hier in de Dode Bum doen we een graslandbeheer. Ongeveer 1/3 van de oppervlakte wordt beheerd als grasland. Dat betekent maaien in begin juli en dan wordt er nabegraast met runderen van landbouwers. Wij proberen zelf geen runderen te houden, gewoon omdat dat is een specialiteit op zich. Die landbouwers hebben runderen, we hebben graslanden, en dus dat is een perfecte combinatie. Op die manier zijn wij van een hele hoop werk verlost. En de landbouwers, in dit geval Mark dan, die laat zijn koeien hier op begrazen van juli tot begin november. En dat is gratis, dus dat is met een overeenkomst voor gratis gebruik. Het enige dat hij moet doen is gewoon zorgen dat zijn dieren hier aanwezig zijn in die periode. En wij zorgen voor de afrastering en voor elektriciteit op de draden, zodanig dat de dieren niet kunnen gaan lopen. Dat is eigenlijk alles. Op het plateau naast de Dijlenvallei wordt op een andere manier met landbouwers samengewerkt. Veronique, wat zit er eigenlijk in die doos? Een opgezette hamster. Mogen we hem zien? Ja, dat mag. Dat is de opgezette hamster en we hebben die de bijnaam Harry gegeven. Vrij stom, maar oké, hij noemt Harry de hamster. En die is eigenlijk een van de kweekvaders van de de Vlaamse populatie in het kweekprogramma in Nederland. Die is hier gevangen en dan is die naar het kweekprogramma in Nederland verhuisd, waar hij met Nederlandse en Duitse vrouwelijke hamsters heeft gepaard. En die jongen, of de generatie daarop volgend, daarvan zijn er een aantal hierbij geplaatst. Wij zorgen hier eigenlijk voor een hamstervriendelijk beheer. En hamstervriendelijk beheer houdt in dat de hamster eigenlijk het ganse jaar door veilig zit. En daarvoor hebben we hier de luzerne. De luzerne die blijft eigenlijk het ganse jaar door groen staan. En in het voorjaar, als het graan nog niet rijp is en de hamster ontwaakt uit winterslaap, dan kan die eigenlijk al een beetje van de luzerne eten. En bovendien is dat heel dicht, zoals je kan zien, en is ideaal om voortplantingsburchten in te maken en veilig te zitten voor predatoren. Dan het graan dat ernaast staat, in dit geval is dat dan haver. Dus een van de favoriete wintervoorraadkostjes van de hamster. Verschillende landbouwers doen hier inspanningen op hun eigen terreinen. Ze worden vergoed voor eventuele minderopbrengsten op hun percelen. We hebben overeenkomsten met de landbouwers. En zij krijgen daar natuurlijk een bepaalde compensatie voor. Ze krijgen eigenlijk het budget dat ze normaal gezien zouden krijgen, moesten het graan regulier verkopen. En voor de luzerne krijgen ze iets meer, omdat je niet vaak luzerne ziet in deze streken. Dus die wordt echt enkel en alleen voor het hamsterbeheer geplaatst. En dit is een vrij kostelijk gewas ook. Mark Arnalsteen produceert vlees met een natuurlabel. Het zijn limousinkoeien en die hebben weinig onderhoud nodig. En die kunnen goed gedijen hier in de streek, zo in die natte weides. Ja, het is nog een echt rasveilig, hè. Dus Frans ras. De koeien van Mark, dat zijn zoogkoeien zoals ze dat noemen, dus limousinrunderen, zoogkoeien. Koeien die gebruikt worden voor vleesproductie en die kalveren die worden gewoon op de weide geboren, dus zonder veterinaire hulp. En die zogen dus gewoon bij de moederkoe, zal ik maar zeggen. Dus die worden niet speciaal bijgevoederd met hoogproductieve vleesrunderen en zo gebeurt dat wel. Die kalveren die krijgen krachtvoer en God weet wel allemaal. Dus deze koeien die worden gewoon op de weide geboren en die zogen bij de koe. Moest je nu stoppen met het beheren van het terrein hier, zou je binnen de 20, 30, misschien 40 jaar
niks van graslanden van open landschap meer open hebben en zou alles verdwenen zijn onder het bos. Dat betekent dat er een hele reeks van soorten, zowel planten als dierensoorten, dus insecten en zoogdieren, zouden verdwijnen uit het landschap hier. Een gedeelte van de oppervlakte, daar wordt actief ingegrepen. Dus actief ingrijpen betekent dan het kappen van bomen of het regelmatig kappen van bomen of het maaien van graslanden. En maaien, nabegrazen van graslanden. Om daar nog een beetje een economische waarde uit te halen en om het gebied, om dat beheer een langere kans op overleven te geven, proberen we dus ook samen te werken met landbouwers. Hier in de Dode Bemde werken we momenteel met 8 verschillende landbouwers, dus landbouwers in hoofdberoep dan. En ik heb niet de indruk dat dat moeilijk is, maar de meeste van die mensen ken ik al wel 20, 25 jaar. En ja, er is heel geleidelijk aan is er een vriendschappelijke relatie gegroeid, zal ik maar zeggen. En is het gemakkelijk om ermee samen te werken. Ja. Ik kom er heel goed overeen, dat is geen probleem. En die mannen doen hier veel goede dingen. Als hier vroeger was dat hier allemaal populiere bossen die vervallen waren en nu is het allemaal kan wijzen. En nog bossen met inheemse bomen. Nu gaat dat vrij vlot. In het begin was dat een beetje het vertrouwen winnen van de landbouwers. Want natuurlijk, landbouw en groene jongens en meisjes, dat klikt niet altijd. Maar op het ogenblik loopt het eigenlijk vrij vlot. En heb je er gevonden hier? Zit er hierin? Ik heb er nog niet doorgelopen, want dan loop ik alles plat. En dat ga ik niet doen, want als ze hier nog zitten, dan zorg ik ervoor dat onze laatste hamsters eraan zijn. Dus dat ga ik niet doen. Ik blijf er nu liever uit. Ik zal eens gaan zien, als het weer aangeoogst wordt, loop ik er nog eens door. Maar niet door. Ja. Ik heb er al gezien. Dat was in Corbeek-Dijlen en het was nogal zo'n zonnige dag als vandaag. En ik stond naast een berm aarde, afval van aardappelen. En daar kwam in één keer een diertje uit, want daar was zo'n pijpje. Daar kwam een diertje uit en dat zat hem gewoon te zonnen. En ik stond daar vlak naast. En die had mij niet gezien omdat de zon in zijn ogen scheen. En toen heb ik gezegd, allee, zie dat hier nu eens zitten. En dat bleef zitten en ik bleef staan, dus dat was echt wel heel mooi. Dat kun je niet voorstellen, zoiets. Daar kun je toch naar kijken de hele dag. Dat is toch het mooiste dat er is.